Er is een energiecrisis, dat is heel duidelijk. En iedereen zoekt naar oplossingen. Overheden die willen toeslagen gaan geven. Moeten misschien wel een prijsplafond gaan instellen. Het is gewoon zoeken naar de juiste maatregelen. Maar dan kijken we bijvoorbeeld naar de Economist. Die is heel duidelijk in een advies aan al die overheden. Kom niet met een prijsplafond. Want een prijsplafond leidt een bepaalde gewenning en daar kom je eigenlijk nooit meer vanaf. Daarnaast grijp het in het normale vraag- en aanbodspel. Wat zo belangrijk is om andere energiebronnen te gaan stimuleren. En ook om toch te kijken hoe we vraag en aanbod beter op elkaar kunnen gaan afstemmen. Nee, zegt de Economist, dat is niet de juiste weg. Het marktmechanisme moet in stand blijven, maar we moeten wel de partijen gaan compenseren. De burgers moeten minder gaan betalen voor energie. En dan betekent dus dat je dat moet compenseren via de rekening van de energiebedrijven. En bijvoorbeeld kijken naar Nederland, dat zou kunnen betekenen dat we de btw op nutsproducten, zoals bijvoorbeeld gas, elektra en water, gaan afschaffen. Dat scheelt in ieder geval weer 9%. Maar daarnaast is er nog energietoeslag op van 35,7%. En ook daarvan kunnen we zeggen, nou, die schaffen we af. En dat betekent dus dat automatisch het prijsniveau gaat dalen. We pakken een beet een 40%. Dat die gaat dalen, dat mensen dus geen hoge energierekening meer hebben. En dat het mechanisme, het marktmechanisme, gewoon in stand blijft. En dat is iets wat de Economist ook echt adviseert aan al die overheden. Daarnaast hebben we nog natuurlijk het MKB, of de bedrijven, die het gewoon heel moeilijk hebben en eigenlijk op omvallen staan. Wat doe je daar dan mee? Nou, om te beginnen profiteren ze van de lagere energierekeningen, zoals ik net geschetst heb. Maar daarnaast kunnen we ook leningen verschaffen. Dat hebben we ook gedaan tijdens de coronacrisis. Laten we leningen verschaffen met een lange termijn terugbetaalmogelijkheid. En dat betekent dat de leningen die u nu verschaft, over 3 of 4 jaar... als waarschijnlijk weer al de gasprijzen tot een normaal niveau teruggegaan zijn, dat men dan kan gaan terugbetalen. Dan handhaven we het economische spel, dan handhaven we het marktmechanisme en dan handhaven we ook de koopkracht van de burgers en dan handhaven we ook de normale ondernemersrisico's van het MKB. Ik denk dat de Economist ontzettend belangrijk is om naar te gaan luisteren. En als je op mijn website kijkt van retailwereld.nl, bij Academy, heb ik daar een samenvatting van het artikel gemaakt, zodat u kunt zien wat zij adviseren.